waking from this fever dream that's killing me. You're drowning and I can save you, and that's all I see. Over and over. Over and over. Goedendag bij weer een nieuwe aflevering in de zomer van ZVL. Vandaag vanuit het mooie en zonnige Biervliet. Wij zitten hier in een prachtige tuin en dan gaan wij het hebben over een heel bijzonder onderwerp. Want ik ben hier met Severine Bollaerts. Die is reïntegratiecoach en die gebruikt daarbij paarden. Ben ik wel heel benieuwd, wat moet ik me daarbij voorstellen? Nou, als mensen langdurig uitvallen, dan zet ik eigenlijk de paarden in om mensen terug te laten voelen, terug in contact te komen met zichzelf, maar ook te laten zien aan de hand van activiteiten waar ze op vastlopen. Dus waar dat ze anders hun grenzen niet gingen aangeven, gaan wij eigenlijk een metafoor maken met de paarden en gaan we dat eigenlijk gaan aanpakken, waardoor dat ze eigenlijk volledig zich veilig gaan voelen. Want het paard gaat nooit kwaad doen, maar gaat hun wel uitdagen om te gaan aanpakken waar ze op vastlopen. Ja, zo kunnen mensen weer terug op de arbeidsmarkt, zeg maar. Ja, het is de bedoeling dat ze dan volledig reïntegreren naar de arbeidsmarkt. En daarbij hebben we ook ondersteuning van het UWV. Dus het UWV ondersteunt daar ook in die reïntegratie. Ja, toch bijzonder. Ja, best wel. En heel leuk om te doen dagelijks. Hier in Biervliet hebben ze ook veel ogen voor de geschiedenis. En we staan nu in een museum, daar is de Tweede Wereldoorlog vooral in de aandacht. Dat is een museum van de 22-jarige Rick van de Wallen. Dat is bijzonder, op je 22 al een eigen museum. We hebben ruim 10 jaar verzameld en dit is het eindresultaat geworden. Ja, maar het is ook veel Zeeuws-Vlaams erfgoed hier, hè? Ja, de 90% van de spullen die in het museum te zien zijn, die komen allemaal uit Zeeuws-Vlaanderen, dat klopt. Ja, en hoe verzamel je dat dan zo? Gewoon van mensen gekregen? Er zijn best wel wat spullen gebracht naar het museum van mensen die er een goede bestemming voor zochten. En je loopt rommelmarkten af, antiekmarkten. Helaas hoor ik wel eens van mensen die het museum komen van, oh ja, ik heb vorig jaar het huis van het ouderlijk huis opgeruimd en dan is dat kistje, dat stond daar en dat hebben we helaas weggegooid. Ja, dat vind ik erg jammer. Ik zou dat toch liever bewaard zien blijven voor de toekomst. Ja, dan kan het hier op een prachtige mooie plek komen te staan. We zijn zeker geïnteresseerd. We zijn vandaag in Biervliet en we gaan ook hier eens testen hoe het is gesteld met de topografische kennis. Connie, wij zijn hier nu in Biervliet, dat weet je natuurlijk. Waar ligt dat hier op deze kaart? Nou, ik moet dan even heel goed kijken. Maar ik weet natuurlijk waar de Westerschelde-tunnel ligt. Want daar kom ik vandaan, van de andere kant. En als je dan de N61 volgt en het mooie natuurgebied de Braakman, dan denk ik dat het hier ergens is. Maar dit zou ook kunnen. Ja. De oranje plaatsen zijn inderdaad ook plaatsen. Nu gaan we morgen naar Hulst. Weet je waar dat ligt? Nou, dat wel, want mijn dochter woont in Hulst. Dus dat kan ik heel goed aanwijzen hier zo. Ja. Helemaal goed. De uitzending voor vandaag zit er alweer op hier vanuit het mooie Biervliet. Hendrine, wat vond je ervan? Ja, ik vond het leuk. We waren een prima duo vandaag, denk ik. Zeker. Altijd natuurlijk, hè? Wij wel, hè? Wij wel. Het is hier leuk in Biervliet. Ik weet het, want ik woon er. Maar ik denk dat de gesprekken dat vanmorgen ook uitgewezen hebben hoe leuk het hier eigenlijk is. Zeker. Ja, daar ben ik het helemaal mee eens. Morgen hopelijk gaan we het dan ook weer zo leuk krijgen dan vanuit toch wel de grote stad, hè, Hulst. Dan gaan we weer allemaal bekijken. Tussen 9 en 12 zijn we op de radio. En s'avonds om 6 uur weer op tv. Graag tot dan.